Hallo, ik ben meester Martijn. En ik ben meester Jeroen. Vandaag gaan we het hebben over het achtervoegsel. Wauw, achtervoegsel, ja, oké. Wat is dit nou weer, meester Jeroen? Weer een rol gaan zitten doen of wat? Ik sta helemaal achter jou, meester Martijn. Achtervoegsel, yo! Ja, er zit eigenlijk best wel wat in. Maar kom even naast me staan, dan zal ik proberen het uit te leggen. Als je goed oplet, tijdens het filmpje, kun je straks de spellingregels voor achtervoegsels benoemen en woorden met een achtervoegsel goed schrijven. Oké, maar achtervoegsels, die staan toch ergens achter? Ja, klopt. Een achtervoegsel is een stukje woord dat je achteraan een woord schrijft. Oké, dus achtervoegsels komen altijd achter een woord te staan. Ja, precies. En om te beginnen zijn er twee achtervoegsels waar we op moeten letten. Het eerste achtervoegsel is achtervoegsel ug. Ik hoor ug, maar ik schrijf ich. Tweede achtervoegsel is achtervoegsel luk. Ik hoor luk, maar ik schrijf lijk. Oké, dus ug is een achtervoegsel. Ik hoor ug, maar ik schrijf ich. En luk is een achtervoegsel. Ik hoor luk, maar ik schrijf lijk. Ja. Ik vind het maar moeilijk hoor. Heb je geen voorbeelden? Nou, moeilijk heeft een achtervoegsel. Luister maar, moeilijk. Dat is een ai, oi, oei woord. Ik hoor je, maar ik schrijf de i. En het heeft een achtervoegsel luk. Ik hoor luk, maar ik schrijf lijk. Handig toch? Ja, handig. Hé, handig. Ja. Handig heeft een achtervoegsel. Luister maar. Handig. Handig heeft een achtervoegsel ug. Ik hoor ug, maar ik schrijf ich. Handig. En vrolijk. Vrolijk heeft een achtervoegsel luk. Ik hoor luk en ik schrijf lijk. Ja, keurig uitgelegd, meester Martijn. Keurig. Keurig heeft een achtervoegsel ug. Ik hoor ug, maar ik schrijf ich. Ja. Keurig. En vind je deze regel nou inderdaad cool? Ik vind hem heel cool. Ik vind hem grappig. Ik vind hem makkelijk. Even heel eerlijk, maar ben je niet een beetje te oud voor zo'n pet? Die bril is best griezelig. Ach man, doe toch niet zo tuttig. Je bent toch geen 60? Jo. Die filmpjes die moeten feitelijk en zakelijk blijven. Jij doet de hele tijd zo populair. Doe niet zo chagrijnig. Doe niet zo dat mag ik toch niet zeggen? Tot de volgende keer. Volgende keer. Ja.